Hoi en wat superleuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering Bloemschikking. Ik ben Carlijn Tukkers en ik leer jullie alles over bloemschikken en vandaag gaan we ook iets heel leuks doen. We gaan namelijk met een thema werken en het EK voetbal komt eraan en misschien denk je als vrouw, goh, dat is helemaal niet mijn ding, maar die van mij wel. Normaal gesproken niet zo van het voetbal, maar ik vind het wel superleuk om met een thema aan de slag te gaan en om daar mijn creativiteit te laten gaan. Maar denk je nou, goh, ik ben helemaal niet Nederlands, geen probleem, want ook aan jullie heb ik gedacht. Heb je er zin in? Doe alvast een duimpje omhoog. Ben je nog niet geabonneerd? Doe dat dan. Dan blijf je op de hoogte van alle leuke video's die ik maak. En dan gaan we gauw aan de slag. Wil je dit pakket bestellen? Hieronder in de beschrijving vind je een linkje waar je het complete pakket kan bestellen. En zoals ik al zei, het is een stuk voor iedereen. Maar ik ga het vandaag in het oranje doen om een beetje het EK op tafel te krijgen. Een beetje hup Holland hup. Maar je kan hem in elke kleur en in elke gewenste kleur bestellen. Dus dan kun je dat gewoon aangeven. Wat we gaan doen. We gaan met een heel apart mooi industrieel frame werken. En we gaan wel een heel mooi natuurlijk stuk maken. Dus dat is heel leuk. En een heel sterk stuk. Want de temperaturen die schieten omhoog. En we willen wel wat leuks op tafel. Maar iets wat mooi lang staat. Dus daar gaan we mee aan de slag. Ik heb ook een piepschuimbol. En deze gaan we eerst helemaal bekleden met mos, want dit moet een voetbal voorstellen. Je wikkelt hem even helemaal in mos en daaromheen wikkel je even flink veel touw. En dit wordt het middelste gedeelte van het stuk. Dan heb ik hele mooie vetplantjes. En daarbij heb ik ook mooi vilt. Dit heeft weer twee kleuren, het blauwe en het bruine. Ik ga voor de buitenzijde het bruine gebruiken, omdat je hem dan iets natuurlijker houdt. Die knip ik in repen die gelijk zijn aan de breedte van het potje. Zodat je het potje mooi kan wegwerken. En daaromheen doe ik dan weer touw en daarmee zet ik het weer vast. Dan leggen we de bol in het midden en daaromheen zetten we de plantjes. En daartussen zetten we weer wat bolmos. Dan krijg je de rust weer terug in het stuk. En je kan er bijvoorbeeld twee bij elkaar doen. Eentje uit elkaar. Dat is net wat je zelf mooi vindt. Daar kan je leuk mee spelen. Ik had zet ik nog weer een bolmos. En daartussen zet ik deze flesjes, die waterflesje. Je kent ze misschien wel, ik gebruik ze vaker. En die verdeel ik op drie verschillende plekken ook weer in het stuk. En ik zet die er een beetje vast tussen. Dus die zet ik weer met het mos een beetje vast. En je kan er dus voor
kiezen om die bij elkaar te zetten of los. Daar kun je gewoon zelf mee spelen. Deze vul ik even met water. Ik heb zo'n spuit, maar je kan het ook gewoon doen met een gietertje. Of als je het fijner vindt, kan je het ook van tevoren doen. Dan kun je hem gewoon onder de kraan vullen. En je ziet dat het stuk echt al heel mooi wordt. Dan gaan we nog wat natuurlijke materialen toevoegen. Hier zitten verschillende materialen in. Er zit hier ook wat rood bij in. Je kan hem natuurlijk rood-wit-blauw doen. Of als je gewoon rood mooi vindt in het stuk, kun je die er ook doen. Maar ik ga vooral kiezen voor de natuurlijke materialen. De houtschorsjes en dat soort dingen. En die leg ik er ook weer omheen. En er weer wat tussen. En je ziet dat het al mooi vult en een mooi geheel wordt. Mooi die kleuren bij elkaar, hè? En dan is het tijd om bloemen toe te voegen. We gaan dan werken met hoogtes om het wat speelser te maken en wat grasjes. En dit gaan we natuurlijk doen in het oranje. Hup, hold, hup. Maar goed, je kan dus elke gewenste kleur kiezen. Speel dus met hoogtes. Dat geeft dit stuk juist weer meer spanning. En je kan de lesjes gewoon verder naar eigen inzicht vullen met verschillende soorten bloemetjes. En dat is het leuke ervan. Vooral met warme weer. Je kan elke keer gewoon een paar kleine bloemetjes toevoegen. En je hebt weer een heel mooi stuk op tafel. Dus je kunt hem elke keer weer gebruiken. Met kerst voeg je er een paar kerstballetjes aan toe. Met Pasen een paar paaseitjes. Dus het is een stuk wat je elke keer kan laten terugkomen omdat hij heel mooi natuurlijk is. Prachtig, zwierig, een heel sterk, mooi bloemstuk. Het leuke is dat je hem dus elke keer weer kan vervangen en je hebt er gewoon heel lang plezier van. Ook leuk buiten op de tuintafel, bijvoorbeeld onder een afdakje, heel erg leuk. Dus ik vind het echt een toppetje. Ja, dat frame is gewoon echt al heel leuk, omdat het dat luchtige heeft waar je doorheen kan kijken. En dan in combinatie met het bloemstuk maakt het helemaal af. Wil je het pakket nu bestellen? Hieronder in de beschrijving vind je een linkje waar het complete pakket kan bestellen of ga naar www.uonlinebloemist.nl. Je kan nog steeds meedoen met de winactie om het droogbloemenstuk te winnen. Ga daarvoor even naar de video en laat even een leuke reactie achter. Laat me ook even weten wat je van deze video vond en doe even een duimpje omhoog als je het leuk vond. En dan wil ik jullie bedanken voor het kijken en zie jullie mij de volgende keer weer. Doei!